Het is Joet, de internationale dag van de memmetaal. En we hebben jullie uit de wereld door nationaliteiten en memmetalen dus. Joet, de internationale dag van de memmetaal. Wat is jouw memmetaal? Friesk. Ja, Friesk. Je bent Fries opvoeren? Ja, en Nederlands natuurlijk, maar ja, Fries van huis uit. Wat ik jou vraag, wat is jouw memmetaal? Wat zei ze dan? Memmetaal? Friesk. Fries, je praat altijd Fries? Nee, net altijd. Meestal net. Nee, eigenlijk alleen nog thuis. Thuis. Dat boeten kent net? Jawel, maar een soort vriend praten Nederlands. En ja, zo doe je dat dan. En Tim in Ben praat ik ook Nederlands. Ja. Ja, hun huid is ook Nederlands, dus ja, zo gaat dat dan. Hoe belangrijk vind je het Fries? Oh jeetje. Nou, ik denk wel dat het belangrijk is. Ja, dat denk ik wel. Ik vind het wel mooi dat het echt een taal is. En ik denk ook dat we dat wel... nou, dat blauwmats is maar. Dat de band dat ik mooi krijgen zoals wij dat ik vroeger op school mooi kregen. Praat je ook nog Fries bij de band? Jawel, ze verstaan ook wel Fries, want ze zit ook op een tweetalige school. Dus ze leren ook Fries en ze verstaan ook gewoon. Mijn man bijvoorbeeld praat ook gewoon Fries in hun en dan praat ze gewoon wel Nederlands waarom, maar ze verstaan het prima. Tellen doen ze dan wel weer in het Fries en dat soort dingen, dus dat, ja. Het is Joet de dag van de memmetaal. Wat is jouw memmetaal? Oppakken. Wat zei ze? Wat mijn memmetaal is, West-Rijns. Praat je West-Trainers? Praat West-Rijnders. Dan hoor je de boel op. Mijn mem komt net uit de West-Rijn. Zit hier achter, dan hoor je de boel op. Voor, tot van Mickey. Hoi. Hoi. Hoor je de boel op hier. De West-Trainers, hè? Die hadden de hele wereld, joh. Wat is jouw memmetaal? Fries. Fries? Ja, is dat genoeg? Ja, in principe wel, ja. Dat is mijn memmetaal. De Heitelaan is mijn memmetaal, ja. En we hebben zo dat ik Heitelaan hieten en memmetaal. Ik weet het net, misschien is memmetaal wat emotioneler als Laan. Ik weet het net. En ik denk maar misschien dat het woord mem is toch vaak het eerste woordje van baby sissen. Mam. En net pap. Of heit. Nee. Ik denk dat het daarom is, maar ik weet het net, ja. Goeie vraag, we hebben straks memmetaal. Ja, weet ik hè. Vrees je toch wel een deskundige? Jo, ben je net een deskundige? Nee. Misschien ben je wel een deskundige, maar net op het gebied van memmetaal. Nou, misschien ben ik wel deskundig op het oorgebied, maar dat weet ik net. Op een oormaat, maar dat weet ik net. Oh, dat is een mooi Fries woord. Mooi Fries woord, ja. Ik leer het wel. Op hokkermaat ben jou dan deskundige? Ik ben te oud voor. Misschien ben je deskundige op het maat van leeftijd. Nee, ik net. Nee. Levenservaring. Nee. Wat is jouw memmetaal? Nederlands. Nederlands. Ja. Geen Frisk? Nee, geen Friesk. Nou praat je wel Frisk. Ja, ik kom wel uit Friesland, ja? Ja. Maar je had nooit meegekregen van jouw mem? Nee, ik had mij zelfs leren, maar mijn man, hij is Friesk. Zit hier op de achtergrond? Nee. Net mijn man, nee. Had het jou wel leerd? Ja. Hoe had er dat dien? Nou, zijn oude lieu sprutsen nek Friesk. En ze binnen wel van die diepvries. En dus ik had wel leren. Je moest het eigenlijk wel leren. Ja, ik kom wel uit Ljouwert. Maar ja, mijn Friesk is net boerbest. Nou, dat is een mooi woord, hoor. Dank u wel. Dat gaat het best, toch? wat vaak mensen gaan is dat ze eigenlijk een beetje benauwd zijn om het te spreken. Dat ze denken van, ik ken het misschien niet heel goed. Maar joh, had ik geen probleem mee. Wij proberen ons liedse wel Friesk aan te leren. Dus ik spruts ook wel een beetje Friesk in haar. Wanneer ze net luistert. Oh ja, dan ben ik heel net Frisk. En is het, en nou op horen. De taal van de straf. Ja, ik denk het. Nog één keer en men begint in het Frisk. Oh nee, dat wil ik niet Frisk, maar. Ja. Wat is uw moedertaal? Nederlands, ja. U spreekt geen Fries? Ik kan het een beetje verstaan, maar helaas spreek ik het zelf niet. Nee. Vindt u het fijn om Nederlands te spreken als moedertaal? Op zich, het is niet de mooiste taal, maar ja, je bent er toch mee opgegroeid. Ja. Niet de mooiste taal, wat dan? Nou, het heeft toch wat harde randjes. Dan vind ik bijvoorbeeld Frans veel mooier. Dat heeft wat zachtere, warme, melodische stukjes. Ja. Tu parles français? Non. Un petit peu. Oh, je vindt het gewoon een mooie taal? Ja. Bloemen? Wat is de special occasion? Goeie vriendin van mij is jarig vandaag.
Dus ja, kaartje erbij. En ja. Goed om te weten. Dankjewel. Ja, succes vandaag. Ja, dankjewel. Jij ook. Wat is jouw memmetaal? Ja, de Fries eigenlijk. Eigenlijk. Ja, nou, het is een ingewikkeld verhaal, maar wij zijn geboren in Ezingen. Althans in het ziekenhuis in Grace. Toen ben ik in Ezingen. En Friestalig opvoed. Maar toen gingen we daar naar de peuterskwallen en daar sprutten ze natuurlijk in Fries. Dus toen moest ik Nederlands leren. En we verhuizen naar Stiens en toen ben ik weer Fries praten gaan. Heb je dan inderdaad een tijdje gehad dat je ook in Fries praat? Ik heb schofke Nederlands sprutsen, ja. En mijn tweelingzuske ook. En die praat nog steeds Nederlands. Die is net weer oergingen. Maar ik wel. Wat is voor jou de reden dan om weer oer te stappen naar het Fries? Omdat wij verhuisden van Stiens naar Duizem. En ja, dat werd toch wel echt een Friestalig dorp. Dus daar ben we weer oergingen in het Fries. Ja, en dus ben wij nou al oud en dus ben die praten geen Fries. Ze kent wel, maar ze bent net wend. Nee. Ik heb wat kunnen leren dus en daar ben je van wel vrij Fries, hè? Daar ben je behoorlijk Fries. Ja, van oorsprong reed dorpen echt Fries. Dat klopt. Ja. Wat is jouw memmetaal? Friesk. Ja, mijn originele taal is Friesk. Nou ja, op school weer natuurlijk Nederlands. Nou, toen kwam er een middelbare school, kwam er Engels bij. Dan had ik nog wat andere talen in de vrije tijd. Maar in dat memmetaal is Friesk. En dat vind ik op zich mooi. Ja, dat is... En hoe zit het met jouw heitetaal? Mijn heitetaal? Heb ik Fries nog? Ja, mijn taal heitetaal. Ja, iedereen had er ook memmetaal. Ja, geweldig. Ja, dat is inderdaad ik Fries, joh. Ja. Die praat ik Fries? Sorry? Die praat ik Fries. Ja, zie je leven er net meer, maar die praten niet bij de hele familie. Ja, alleen hoe neemt ze bij de dochters, die kerst ik wel. Die waren nou in Assendelft en hoe neemt ze Amersfoort. Maar ja, die ene had een liedje en werd wel tweetalig opgevoerd. Today it's the International Day of the, how do you call it? Memmetaal, we say. Mother tongue? Can you say mother tongue? So what is your language? Yeah. Mother language. No, how do you say that in English? I don't know. But today is the International Day of your language. So what's your language? Well, Irish, English, and the West of Ireland is Irish as well, Irish and English. So but don't they have like a small like Gaelic or something in Ireland? We call it Irish, even though it's Gaelic, it's Irish. Yeah. Do you speak it? I can speak a bit of it. Yeah. Well, give me some lines, I would say. But Shinawilinish, Slán agus Fafoil, an Curig, sé agus hang on now. Mahan Far is Colleen and Jas. So I'm with this lovely lady here from she's a Hamburgian. From Germany. So it's more like a love language, like I hear now. So there you go. How often do you speak Gaelic? Not very often. We do speak it a bit of it around where I come from. Yeah, they speak it in the west of Ireland still. They still speak it. It's their main language. Is it your native language, like what you learned? Well, it is because at the end it's just because of many years ago the British rule at the time when they came into Ireland. Only for that. When they invaded back at the hundreds of years ago during Oliver Cromwell, many years ago, only for he invaded, everybody would have been speaking Irish. But they still do, of course we do, yeah. Have to keep your national language together, you know. It's a bit like here in Friesland where you are right now, Frisian. Yeah, they have their own dialect, yeah. So there you go. Language, language, no dialect, language. It's a language. Yeah, it's a language, yeah. Absolutely, yeah. There you go. Anyway, hope that was okay. Yeah, thank you very much. Slán, what? Good. Thank you. All the best. Goodbye, and thank you very much. Oh, great. Thank you very much. Thank you. So, what is your mother language? Slovak. You're from Slovakia? Yeah, from Slovakia. Yep. How does it sound? I don't hear Slovakia often. How does it sound? It's like very, I would say, stereotypically Slavic. But a bit like easier and softer than Russian. Russian is a bit harder than Slovak. Can you tell a little story in Slovaks? How do you say Slovakia? I mean Slovensko, but I don't know what to say in Slovak. Dobrý deň. I don't know. Yeah. Maybe it's a bit hard to... Yeah, it's always, on a whim when someone asks you. It's not easy to come up with something to say. But
Maybe you could tell something like it's a beautiful day today in Leeuwarden. A dneska je v Leeuwardene veľmi krásny deň. Very nice. Thank you very much. Thank you. What is your language? Niet begrijp, broeder. Bulgarian? Bulgarian, ja. Добре съм. Свиря тук по улица, радвам хората, веселявам ги. That's us. Your language is music. Mijn lange muziek. Hoeveel jaren, oder? 25 jaar. Minimum. 25 jaar. Heel veel mensen praten ook over de taal van het geld. Dan lijst er een muntje in en maar zien wat voor reactie dat oplevert. Dank u wel. Ja? Fijne dag. Fijne dag. Ja, Hond Jen, hè? Hoi. Wat is jullie moedertaal? Onze moedertaal is Antilliaans. Ja. Dat spreek je nu niet, denk ik, toch? Nee, nu spreek ik Nederlands. Hoe klinkt het Antilliaans? Ik ken het niet zo goed. Ja, zelf kan ik het ook niet zo heel goed spreken, maar ik versta het wel. Ja. Je moeder spreekt dan Antilliaans tegen jou? Mijn moeder spreekt Antilliaans tegen ons, ja. Ja. Maar jullie spreken het niet terug? Nee, wij reageren meestal in het Nederlands. Ja. Maar spreken helemaal geen... Ken je geen woord? Hoe moet ik het zien? Hoe? Ja, ik kan het wel spreken, maar het klinkt gewoon niet goed bij mij. Dus daarom spreek ik gewoon in het Nederlands. Je kunt het nu even niet horen. Wilt u dat ik iets zeg? Wat zal ik zeggen? Het is een mooie dag vandaag in Leeuwarden en we zijn even lekker aan het shoppen, zoiets? Ik zeg wel dat het weer mooi is. Weer taneci. En toen was daarbij in de shopping. Super, dankjewel. Ja, graag gedaan. What kind of language are you speaking? I'm speaking Hungarian. Should I speak it loud now? Yes, please. Oké, most magyarul beszélek hozzátok. What did you say? I said I'm speaking Hungarian right now to you. Because today is the International Day of the Mother Language, as they call it. All right, okay. So your mother language is Hungarian? Yes. Are you from Hungary? Yes, I am. And what made you come to Leeuwarden? I'm studying. I'm a university student. How often do you use Hungarian around here? Not much. I only speak Hungarian when I'm among other Hungarians, but if there's even one international student, then we switch to English. What kind of language is Hungarian? Well, it originates from the Ural Hills, I believe. I learned about it, but I kind of forgot, and I don't know how to really explain it in English. Because is it a hard language, Hungarian? Is it much different than for instance, other languages around Hungarian? Yeah, it is actually. I heard that it's in the top 3 most difficult languages. We have kind of a unique ABC also, alphabet, sorry. And yeah, I would say it's a bit difficult to learn. Okay. But it's very expressive. What? It's very expressive. It's really pretty. Yeah. So what do you think is a nice word in Hungarian? I really like the word pilango, which means butterfly. Pilango? Yes, pilango. Okay, I'll take it with me. Thank you very much. Pilango. Yeah, you're welcome. Wat is jouw memmentaal? Nou, oorspronkelijk Leeuwardens, maar het Fries ga ik letter leren. Dus ik schakel je voornom als als mensen mij in het Fries gewoon spreken, dan ga ik een beetje om. Ik praat het net 100%, maar ik kan me goed verstaan. Maar ik ben geboren op een Nijboorn. En in het begin kon ik helemaal geen Fries verstaan. Maar later dus wel. Dat heb ik later geleerd. Maar jouw memmentaal is dus Leeuwarders? Ja, uiteindelijk wel. Plat Leeuwarders. Dat werd vroeger een beetje bekeken als asociaal. En nu staat dat wat in een ander daglicht. Ja. Hoe vaak spreken jou nog Leeuwarders? Nou, bijna dagelijks. Als ik in Holland kom, dan word ik daarover aangesproken dat ik geen fatsoenlijk Nederlands spreek. Maar als ik dan de televisie bekijk, dan kunnen ze de R niet zeggen. Dan hebben ze over het weer en het verkeer. Nou, dan krijg ik spontaan braakneigingen. Dat vind ik verschrikkelijk. Ja. Ja,
Want de Leeuwarder R die is wel aardig onwezen, toch? Die is er wel, ja. Die is er wel, ja. Oh, wat is jouw memmentaal? Friesk. Oh. Geen Friesk. Geef zelfs. Nou, net helemaal. Net helemaal, zou ik het dan zeggen. Nou, maar ik praat wel Fries. En met mijn taal is ik Fries, ja. Ja. En wat vind je nou een van de mooiste siswiezen in het Fries? Het is maar 6 net te doen. Broek je dat vaak? Nee. Nee. Ik ben wel een soort maar deze meest ken ik dus wel een soort ont voorlezen. Ik in het Fries steeds maar. En dan doen we toch wel echt Fries. Ik heb echt Friese boeken. Je lees ik echt niet Fries voor? Ja, ik lees echt in het Fries voor. Ja. Ja, deze vrouw versteert het net goed. Maar dat jouwt niet. Je lees gewoon Fries voor. En dan... gewoon Fries voor, onder kleinkinderen en ik. En de beppers is ik. Ja. Ja, leuk. Ja, we moeten de Friese taal in ere houden. Wat zei je? De bisa omong Malayo tot de korantje. Ja, dat is dus Maleis. Oh, jouw memmentaal is Maleis? Niet mijn moedertaal, maar ik heb er wel een paar jaar gewoond in Indië. Zodoende kan ik het Maleis nog wat. Maar je kunt wel een beetje Fries krabje. Ja, wel, ik kan het verstaan, maar ik kan het niet spreken. Lietsbietje. Nou, lietsbietje ken ik het al. Ja. Ik ben vaker nog voorlezen worden dan ik vanzelfs. Gewoon erop praten in het Fries, nou? Nee, dat kan ik niet. Ik wil het wel. Je kent het wel. Nou, lietsbietje. Ja. Mijn mem die wie een uit Indonesië en mijn huid een uit Limburg. Ja. Maar je praat wel Indonesisch dan? Bisa omong Melayu. Ja, dat. Ja, maar ik heb er 3 jaar gewoond, hè? Ik kan best weten op die skeld, dat weten we dus net. Ik heb geen idee wat er nog zijn wordt, maar... Ik ben er neer van, Wat zei je dat je uitmaken van rotte vis? Ik weet het net. Nee. Wat zijn jou? Indonesië tana ejerku, tana tumpa daraku. Maar nog wel die Die meneer, sanala, aku bediri. Wat betekent dit? Wat was nou al je Indonesië is een land dat is erg mooi. Nou, ja. Dus voelt daar dus kijk tijd. Voelt daar, ja. Het is gewoon een lofzang op Indonesië. Ja. Ik ben een Brabander. Ja. In Tilburg geboren. Ja. Ja, en toen vanwege die... Vader, hè? Ja. Het leger. Ja. En toen moesten ze naar Indië. Vader is er 2 keer geweest. Hè? De eerste keer was ik er nog niet. En de tweede keer was ik er dus wel. Was ik 6 jaar. Ja. Ja. Oh, prima, bedankt voor het mooie verhaal. Ja. Heel nog voor gedij, hè, met het mooi waar. En je hebt een heel groot succes, hè, mooi in mijn interview. Ja, dankjewel. Zeg maar weer, op een lietstikje jout zul je al de wereld taal. Ongewoon, hè? Ik praat nou een beetje normaal Fries, maar tussen dan praat ik altijd West-Rheiners, hè? Dan zeg ik, mag ik wel wat bouwen, maar geten alsjeblieft. Dus dan praat ik tussen. Maar voor de Friese vlogger pas mijn taal natuurlijk altijd een beetje gewoon, zodat iedereen het goed verstaan kan. Vond je een leuke video, dan doe hem heen, meisje en abonneren op de Friese vlogger. En dan heel noffelijk, mooi waar weekend. Geweldig.